de vastelovend. De kind ze toch overal vieren, zelfs op de camping bij Vrijbuiter. Geweldig. Maar ja, als ik zo naar mijn jas kijk, ja, die speltjes die beginnen toch een beetje... Ja, die zijn al van een paar jaar geleden. Ik kreeg maar geen nieuwe speltjes nu. Ja, geen prinsen, geen queens. Oh, die hebben speltjes. Kiki. Oh, ik ben helemaal jaloers. Kijk die jassen wat die hebben. Is toch niet te geloven? Wauw. Misschien kunnen we wel ruilen. Kijk en zie. Wem zit je? Pieter van Buren, ik kom uit Remun, uit het veld op precies te zijn. Geweldig. En ze hebben me de bijnaam gegeven, de speltjeskoning uit Remun. De speltjeskoning van Remun. En wem zijn dit? Ja, Pascal en Kelso, Floorpaks, uit Brunsum. Uit Brunsum. En ja, ook hier een beetje in verband met de spelletjes en het verzamelen. Ik zie het, geweldig. En als laatste, wem is dat dan? Hè? Van Rick Wolfs uit Landgraaf. En ook al zoveel speltjes, of niet? Ja, klopt. Maar ik ben helemaal verzot op uw speltjes. Kennen van een keer ruilen? We kennen altijd ruilen, want wat dat betreft, veel verzamelen ze, verruilen ze. En Ja. er zijn een hele grote groep hier in Limburg. Boven in Nederland zelfs, Duitsland, België. Echt Dat waar? Pascal wel overal niet. Overal. Overal ter wereld. Ik heb er van de week nog een mogen ontvangen uit Frankrijk. Klein waar? dingetjes, ja, maar superleuk. Ja. Wat is die meest dierbare speltje? Nou ja, een spelletje, daar ga ik toch naar de medaille. Ja, Dat is natuurlijk mijn medaille. eigen medaille. Wie echt prins wordt, of wie voor prinspaar wordt, want dat was samen met mijn vrouw. Ja, zeker. En daar is ook het meest groots op. Sowieso, Ja? sowieso. Ik heb heel veel schoenen, maar ja, daar steekt er natuurlijk met vlaggenwimpel bovenop. Ja. En Geerdaan? En hoe geeft hij vragen van mij? Ja, natuurlijk. Ik heb heel veel. Ja. Maar één, en ik heb me toevallig dat ik hem om heb. De man, als het goed is, komt hij draag ik ook nog. Dat is de originele onderscheiding van Big Benny, Ik oftewel Ben Peters. zie het. Wie Ben in 1995 prins is geweest bij de Veldbuus. Ja, Dus dat is inmiddels al 27 jaar geleden. ja. En die heeft er mij persoonlijk overhandigd. Ja, en die gaat ook nooit weg. En daar heb je toch altijd de dierbare herinneringen aan die. Ja, dat geloof ik. Prachtig. Zeker als u het veld komt, dan is het dat dicht bij het hart, of Dat niet? is het, ja, dan klopt die echt altijd. Ja. Ik kan me dat jaar nog herinneren. Want er was ene man ooit prins, zeg ik altijd, en die ging door ieder tafel heen. En dat was... En dat was Benny. Ja, Dat dat was weet ik. Benny. Maar Ja, dat is- ja. Maar nu nog overal. Ja. Hij is spontaan aanwezig en hij staat op een gegeven moment in een café of waar zo best. Ben staat op en begint spontaan te zingen. Want Geweldig. boete dat. Is het ook een schitterende vent. Eerlijk, een mooi rustige dag Absoluut, weer. absoluut. Wie wil speltjes? Hupsa. Ik heb aan speltjes en onderscheidingen nu ongeveer wel binnen 5000. 5000. 5000, ja. Dat is niet te geloven. Hoe laat je die allemaal? Nou, ik heb de speltjes zelf, die heb ik dus allemaal in klappers zitten. Op verenigingen, op land, Echt? op plaats en de onderscheidingen. Ja. Daar heb ik een paar van in klappers, maar ik kom in mijn toes achter gewoon ik aanboeren. Voor de speltjes en de medailles. Ja, daar komen dus de medailles in te hangen en daar kun je helemaal aangeboet. En Pascal, Ja. die heeft zelf in Brunsum ook een schitterend ding geboet. En naar aanleiding van Delft, hij kunt me dan over helpen. Een klein barretje erin maken en dan maak ik het weer gezellig. Geweldig. En nu dit jaar heb je ook wat bijzonders, of niet? Nou Wat ja, gaat... we hebben natuurlijk al in mijn barretje, met al die medailles en zo gaat. Nou, voor hebben we cartouche gehad. En de clipopname ervan. En dat wordt helemaal geweldig. Dat was super leuk om een keer van de andere kant mee te maken. Ja. En daar kregen we natuurlijk ook positieve feedback op. En dat helpt ook wel een beetje stiekem met ons verzameling en zo. Ja, Dus dat is geweldig. alleen maar leuk. En we zijn eigenlijk het ganse jaar gewoon met carnaval bezig. Dus, Dat zeg ik altijd. De vaste loven zit in het hart. Ja. En dat is niet tijdgebonden. Dat is gewoon overal en altijd. Absoluut. Het Ja. hele jaar door. Helemaal mee eens. Ja. Zeg, en dicht mogen ze ook net. Ja, Bijzonder. ja. Heel bijzonder, ja. En je hebt ook al heel veel speltjes, zie ik. En hier een hele mooie, of niet? Ja. Hoe heb ze daarvan? Van Schobben was dat, volgens mij. Prachtig. En ook een hele mooie Brunsum, zie ik. Een hele mooie medaille. Geweldig. En aan deze kant, en ook van, ja natuurlijk, ook dezelfde, maar dan nog een stukje grotere medaille, of niet? Ja, klopt. Hij is pas nieuw. Is pas nieuw. Laatst als vereniging hebben we nieuwe medailles gekregen. Ja. Even goed, gewoon voor nu allemaal nu medailles en nu speltjes zijn. Zeg, en hier mogen ook met naar het LVK. Ik mag het niet zeggen, want in mijn
12 en 13 februari is Ja. dan kunnen de LU kunnen dan kiezen of die groepen op het LVK in de finale komen. Dus mensen, ik mogen nog Nee, ja, als dit uitgezond is dat al geweest. Is dat ook weer, ja, Dus dan weten we al de uitslag. Dan weten we al dan wie weten we het de schil uitslag. zit gekomen. Maar Hè? nummer 42, dat is Cartouche. Oké. En daar hebben we ook mee mogen doen. En dat gaat ook over de speltjes. Ja, natuurlijk, want daar zit je natuurlijk bij uitgenodigd. Ja, prachtig. Mensen, ik wens u ondanks alles een hele schone vastelavond. En dat gaat met die speltjes en die medailles heel goed komen. En met het nummer van Cartouche ook, dat weet ik wel zeker. Absoluut. En Dankjewel. iedereen alaaf en een fantastisch carnavalseizoen. Oké, even allemaal de handen omhoog, even allemaal de handen omhoog. Behalve de mensen zonder deodorant. U strijkt mee door wie oren, doet het tegen mijn vriend. En een volkje jankie, dan beslist deze bier. Er komt er geen aan ons, mijn kan weer horen en ik. Weer hang je op ene boek, ene mooi en een gezicht. Van ene vriend, tussen maar we en die, ja doet die zon. En doe best hem zo weg niet, maar kan bij rots. Blies doe en geen leven lang, ja zie en zie. Maar doe ik nu maar niet bang zingen. Vriend is voor eeuwig, kan bij rots voor het leven, vriend is voor eeuwig. Kan bij rots voor het leven, vriend is voor eeuwig. Kan bij rots, en doe even allemaal die handen omhoog, die handjes. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Zachte. Vriendjes forever, vriendjes forever, vriendjes forever. Kameraden voor het leven, vriendjes forever, vriendjes forever, vriendjes forever. En dan weet ik geen teksten meer. Maar als ik zo zie, als mijn kunnen gaan, dan denk ik, oh geweldig. Zeg, hier op de camping, dat je een rondje het wilt. Onvoorstelbaar, hè. Ha, let op, hè. U spreekt mee door mijn oren, u zit mee in mijn brief. En een verlachen janken, dan beslist eerst de bier. Er komt er geen aan ons, mijn kameraden en ik. Weer hang je op ene boek, ene mooi en een gezicht. Van ene vriend, beste maar voor ene die, ja doe ik zon. En doe Doe best hem zo weg niet, maar kan weer rot. Blies doe ik een leven lang, ja zie en zie. Maar doe ik, en doe even allemaal samen de gobra. Vriend is voor eeuwig, kan weer rot het voor het leven, vriend is voor eeuwig. Kan weer rot het voor het leven, vriend is voor eeuwig. Kan weer rot het voor, oh die handjes. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Vriendjes forever, vriendjes forever, vriendjes forever. Vriendjes forever, vriendjes forever. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. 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 Na na na
Allemaal buigen. Oh, ongelooflijk. En dan staan er achter weer een paar dansspirietjes rennen. En dan staan er de doorslustgehoogheid van... oh ja, van halve garen van bukken en maar zo. Hier onvoorstelbaar, dames en heren. Zo'n feestje moet niet korter duren. Maar zo'n feestje moet net iets... langer door. Best wel broen van onder jongen. En dit hierdoor. Oh, die moet er toch nog even liggen. Dames en heren, doodvoorzichtig. Gooi je alsjeblieft niet naar binnen. Het stinkt. Loop ze in de Polonaise, ruikt ze echt geen mayonaise. Kijk
ketchup, curry, mosterd, piccalilli of saté. Al heb zich ergens op je dichter naast van oven. Koekwoos in de hoos, Griekse knoflooksaus. Griekse knoflooksaus. Griekse knoflooksaus. Verdorie, het is de chop of vlees. Wat is dicht die saus op deze? Het is echt nutte, krom, rotte, om. Spul ik toch de mond, want dit is niet gezond. Koekoes, eerder saus, maar geen knoflooksaus. Geen knoflooksaus. Dames en heren, wilt je de mens met een rode jas achter in de zaal gewoon de mond toetooien? Het stinkt. Oeh, het stinkt hier. Oeh, het stinkt hier. Oeh, het stinkt hier. Geen knoflooksaus. Stop. En doe. Geen knoflooksaus.